Hallo, welkom bij les 7 van de Dutch Survival Kit. In deze les leer je praten in een winkel en op de markt. Als je naar de markt of de supermarkt gaat, ga je boodschappen doen. Ga je naar andere winkels, dan ga je winkelen. Wie is er aan de beurt? Of wie is er dan? Vraagt de verkoper. Ik, zeg je, als je aan de beurt bent. Zeg het maar. Of wat mag het zijn? Hoor je dan? Dan kan je zeggen wat je wilt hebben. De formule is hoeveelheid, gewicht, artikel. Dus 1 kilo appels of 1 bakje aardbeien. Sommige dingen gaan per stuk. 2 avocado's. De verkoper kan dan vragen, anders nog iets? Of verder nog iets? Dat was het. Als je klaar bent, kan je zeggen, nee, dat was alles. Of nee, dat was het. In Nederland gebruiken we het metrische stelsel, maar bij gewichten hebben we nog wel wat oude woorden. 1 ons is 100 gram en 1 pond is 500 gram. Je kan ook een half pond zeggen, voor 250 gram. In sommige winkels komt er een verkoper naar je toe met de vraag: kan ik u helpen? Of kunt u het vinden? Wil je geen hulp, dan kan je zeggen: nee, bedankt. Of ik kijk alleen even rond. Wil je wel hulp, dan kan je vragen: waar is? Of verkopen jullie? Heb je een mooie broek gevonden? Dan kan je vragen: kan ik hem passen? Waar zijn de paskamers? Bij de kassa zegt de cashier of verkoper altijd het bedrag. Luister goed. Je ziet het totaal ook op het scherm. Je kan meestal contant of met een pinpas betalen. Betaal je contant? Dan geef je gewoon het geld. Wil je met je pinpas betalen? Dan kan je zeggen: ik wil graag pinnen. Of pinnen alstublieft. Weet je het niet zeker? Dan kan je het ook vragen. Kan ik pinnen? Soms krijg je vragen bij de kassa. Spaart u zegels? Wilt u de bonnetje erbij? Wilt u een tasje? Je kan dan antwoorden met ja graag of nee bedankt. Dit was les 7. Je kan nu de oefeningen maken op de website of naar de video van les 8 kijken. Doei!